Een heeg wetterpeil, het minder uitrieden van dong en let menen. Troch deze maatregels ontstiert op dit stuk land bij de Lietse Deelen bij Oudenboorn een paradies van vogels. Dat is goed te zien op deze beelden van boer Sjoerd Miedema, makke in de maaitijd. Maar Miedema had je toch wel minder opbrengst uit zijn boerenbedrijf. En daarom zie ik het er stiepen. De meesten die kennen 50 jaar van aarde. En wat ze waarom krijgen is de betrokkenheid. En een dag mai, we gaan aan de midden met de karren terug het land. En van dat geld, wat doen we waarom? Het wetterpad is heeg, maar we menen let. En we doen je minder. Ook de vogelbescherming had bijdroegen. De organisatie vindt het een goed idee dat Miedema crowdfunding inzet. Het overheidsgeld is belangrijk en blijft belangrijk voor het agrarisch natuurbeheer. Maar het zou best eens kunnen dat het op termijn in de knel komt. Omdat als de resultaten worden gemeten, valt het vaak tegen. Dus wij hadden zoiets, we moeten op tijd beginnen met het vinden van nieuw geld om dit soort boeren te ondersteunen. Het rijke weidelandschap is van iedereen, van alle Nederlanders samen. Dus we kunnen dat niet alleen aan de boeren overlaten, van nou, jullie moeten maar zorgen dat het mooi blijft. We wandelen, fietsen, varen, schaatsen in dat mooie weidelandschap. Daar moeten we ook iets voor over hebben. Ontnota is er 100 aren land van Miedema adopteerd, van de in totaal 1800. Onder oren Rommet en Liesbeth Stellingwerf, die tjin het stiklaan onwenje, hebben we dat dien. Nou, dat viel eigenlijk wel goed. Het is dat je toch een beetje mooi tinken met de boer. Dat hij dus de goede dingen doet. Wij vinden het ook heel belangrijk dat de boeren bewust worden. Je moet echt om de natuur denken.